Friesland moet in 2024 al fossielvrij wezen. Dat is het bedskip van de Freunen van een fossielvrij Friesland. Die groep bestaat uit bestuurders, ondernemers en andere Frieske enthousiastelingen van Dworsemens. Ze kwamen juist bij elkaar in het WTC Expo in Ljouwert. De groep vindt de energienota van het regeer, die het onstuurt op een fossielvrij Nederland in 2050, lang net ambitieus genoeg. Het kin en mat volle vlugger. Wij willen alle doe-dingen organiseren en iedereen kiest in huis fossielvrij maken, energie-neutraal wordt het ik wel neemt. Of op het bedrijf een actie opstarten om dat van elkaar te krijgen. Of te zeggen op het werk van ik wil dat wij nou oren leaseauto's krijgen, net meer op benzine of diesel, maar dat het nou, het kunnen alle wel, maar nou wat meer mensen het weten en vooral meer mensen kunnen het wel. Waarom zullen wij nog op benzine en diesel rijden als we de energie van de zinnen kunnen broeken? Om mensen bewust te maken van de noodzaak van een fossielvrije toekomst is het de bedoeling dat er takkenmeer in de eerste 2 weken van juli in Friesland alleen nog maar met skinnen vervoersmiddels rieden wordt. Een groep studenten zet hem daarvoor in. Intussen rint er landelijk een campagne om heel Nederland in 2030 fossielvrij te krijgen. Een ambitieuze doelstelling, maar de ambassadeur van die beweging leeuwt erin en vindt het heel logisch dat Elsen in een drom ijdelt. Als je bang bent voor vluchtelingen, die vluchtelingen komen voor het levendeel door klimaatverandering. Als je bang bent voor oorlog, 93% van de oorlogen gaan over olie en gas. Als je bang bent voor je baan, dit levert een enorme werkgelegenheid op. En als je belangrijk vindt dat Nederland economisch een rol blijft spelen in de wereld, wij kunnen de vooraanstaande rol worden omdat we het voorbeeld laten zien hoe het kan. Dit wordt ons exportproduct.